Het kansspelbedrijf Suribet is al naar aanleiding van verschillende zorgwekkende uitlatingen over deelname van minderjarigen en gokverslaafden aan kansspelen een smartcard introduceren. Deze kaart zal slechts toegekend worden aan personen boven 18 jaar. Deze nieuwe methode zal het mogelijk maken verslaafden te identificeren en eventueel te interveneren. Gokverslaving is niet onbekend in Suriname en is vaak aangehaald tijdens debatten in het parlement. Zo ook heeft de parlementariër Amzat Abdul dinsdag tijdens de begrotingsbehandeling gevraagd hoe het zit met de controle op kansspelen. Het probleem is veel erger, voorzitter, dan we ons soms denken. Als ik u nu zeg, voorzitter, dat overal in supermarkten mensen kunnen gaan gokken, voorzitter, dan is het gewoon erg. Vanaf 's morgens 9 uur, wanneer de supermarkt open gaat, staan mensen al daar in de rij om mee te doen aan verschillende kansspelen. Mensen vergokken hun geld, voorzitter, die ze zaterdag ontvangen of 2 weken basis ontvangen om daar te gaan vergokken. Dus ik wil wel weten wanneer het zover is dat de controlewerkzaamheden uiteindelijk daadwerkelijk plaatsvinden, voorzitter. Dank u. De multifunctionele smartcard die Suribet wil introduceren, zal voorzien worden van personalia, een foto, geldwaarde zoals saldo en alle verrichte handelingen. Het bedrijf streeft met deze kaart naar klanttevredenheid, efficiëntie en maatschappelijk verantwoord ondernemen. Ook de parlementariër Rajiv Ramsahai uitte zijn misnoegen over de kansspelen. Omdat ik het jammer vind dat het resort bijvoorbeeld waar ik woon, dat er in zo'n klein resort met 2.000 tot 3.000 inwoners al 9 tot 10 locaties zijn waar men elke dag kan gaan gokken. En het ergste is, voorzitter, dat ouders, kinderen en noem maar op naar de locaties gaan om te gokken van 8 uur 's morgens tot laat in de avond. Je hebt om de 3 minuten, om de 10 minuten en noem maar op trekkingen. Dat was parlementariër Rajiv Ramsahai dinsdag tijdens de begrotingsbehandeling in de Nationale Assemblée. Suribet heeft naar aanleiding van deze zorgwekkende uitlatingen over deelname van minderjarigen en gokverslaafden aan kansspelen besloten een smartcard te introduceren.